Nou, er zit Zwiffer achter ons, dan rieden we. En dan, als het goed is, dan neemt Zwiffer al de viezigheid op. Dan zie ik wel hoe zwart dat er is. Dus er komt aardig aan het viezigheid houden. Dus daar had ik het idee dat het nuttig werk door. Ja, ik vind het zo mooi werk en dit maat is gewoon net oudpakt worden. Het is echt iets wat echt net maat. 2 dagen in de week docht Kobi van der Leeuw vrijwilligerswerk in het multifunctionele centrum van Budaat. De 34-jarige vrouw zit haar hele leven al in een rolstoel en is al hinkelijk van hulpverleners. Ze werkt permanent in een zorgcentrum van de Noorderbrug in Ljout. Maar zo haar werk in Budaat net missen willen. En dat wordt sommige situaties wel ontnomen. Zeker door de bezuiniging die er nou aankomen. Want? Van het vervoer. Nou, als dat teruggaat, kan ik haast nergens meer heen. En ik kan net naar het bos van IP, net naar Budaat, maar ik thuis zitten. Nou, dat is echt een dreun in het leven van haar. Dat je niet meer mee mag doen. Wat vies het mooi om dit werk in Budaat? Nou, gewoon oren meestal en dat we gewoon de kans krijgen om oren locatie ik nuttig werk te doen. Nou nog worden de cliënten van de Noorderbrug met een taxibus naar haar vrijwilligerswerk gebracht. Als Den Haag de kostenvergoeding van €23 weer omzet naar 8, kan de Noorderbrug die rit net meer betalen. Ik denk dat ze veel meer aan huis gebonden zijn. Dat ze steeds in hetzelfde kringetje zitten. Dat hun familie, hun mantelzorgers enorm onder druk komen te staan. Omdat ze toch meer thuis zullen zijn. En ik denk dat mensen meer geïsoleerd raken en ook vereenzamen. Net al in de zorginstellings en de handicapte vrijwilligers zelfs binnen benauwd voor de bezuinigings. Want ook het multifunctionele centrum in Budaat kan de extra hulp best broeken. Ze doen hun werk gewoon goed en daar hebben we willen van. En daar werd het net helemaal 100% gebeurd is. Dat we de begeleidende mensen, die helpen daar een handje en dan komt het ook weer klaar. En ik word er best wel leuk van en emotioneel, want de regering wil dus gewoon achter de geranium zijn. Dat vind ik gewoon net goed.